boys vir my, hulle kan jy sê, my spesiaal het voel man. Dit wat ek nog nooit gevoel het oor die afgelope 13 jaar. Hulle het my laat spesiaal voel. En daar was ek baie dankbaar vir my ma. As dit nie waar is, sal ek nie hier gesit het. Ek sal eers in die trompos gesit het, want ek sal het steel het vir my om te roek en hy. Maar hier is het vriendelijk, je kan praten als je wil, maar nog niet vloekjes op je lijn. Het is niet, je kan praten met je hart, maar je kan openlijk verzamelen. En dat zal je niet zatsen, dus naar buiten. Als je naar buiten is, dan zatsen je man. En dan gaat je maar niet hier niet doen. Maar hier is het, kan je zien. Dat je voelt zoals hij is, je hebt liefde, je kan praten met mensen. Dus je praat uit wat we gewoon doen. Als je nou Sarah had de cake schoongemaakt, zondag was ik cake. Maar zoals we zeggen, elke een van ons is haar storm. En hij storm wacht niet ons van Jezus, dus Matthews maakt niet van Jezus wakker maken. Nou, ik heb hem wakker gemaakt, ik laat die storm overvatten in mijn leven. Kijk, ik ben rondgedwaald. Daarom heb ik het van Jezus laten wakker maken. En mij. Daarom is ik blij. Ik sta dankbaar voor mijn ma.